Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Zoals gezegd, op zaterdag 1 en zondag 2 februari kunnen mensen hun stem uitbrengen voor een ondersteuningsstem. Het gaat om pre-verkiezingen voor 8 partijen die nu nog niet vertegenwoordigd zijn in de Staten, maar wel mee willen doen aan de verkiezingen. Daarvoor hebben ze minimaal 848 ondersteuningsstemmen nodig. Hoe dat precies in zijn werk zit, daarover praten we met Cheryl Loziabar. En op de achtergrond ziet u een van de 12 stembureaus die zaterdag en zondag geopend zijn om uw stem uit te brengen als u een van de 8 partijen wil ondersteunen. Maar kijk eerst naar het interview met Cheryl Loziabar van de Electorale Raad, Consejo Supremo Electoral. Ja, dus 1 en 2 februari hebben we de ondersteuningsdagen. En tijdens deze 2 dagen moeten partijen die op dit moment geen zetel hebben in de Staten een ondersteuning krijgen. En dan hebben ze dan eigenlijk een minimum van 848 stemmen nodig. Ja. Dus dat gebeurt tijdens deze 2 dagen op zaterdag 1 en op zondag 2 februari van 8 tot 8. Dat kan bij 12 stembureaus. En die 12 stembureaus zijn dan van Bandarriba tot Banderbouw, Barber, Terracora, Julianadorp, Santa Maria, Brievengat, Montagne, Bonam en even denken, in Otrabanda, ja, en dan ook nog bij de gevangenis mogen dan de gedetineerden ook. Dus er zijn 12 stembureaus die dan beschikbaar zijn. Dus als kiezer mag je bij 1 van die stembureaus. Je mag maar 1 keer stemmen. Je mag maar 1 keer stemmen. En je moet dan wel je identiteitsbewijs meenemen, zij je dan paspoort, rijbewijs of je cedula. En dan kan je dan identificeren en dan bij 1 van die stembureaus dan je ondersteuning geven aan 1 van de 8 partijen die op dit moment dus daarvoor gaan. Er zijn mensen die zeggen, ja, maar ik wil meer partijen steunen, want ik wil dat er meer partijen mee gaan doen. Maar ja, die hebben gewoon weg. Nee, het proces is precies hetzelfde als stemmen, als de verkiezing zelf. Dus je mag op 1 partij stemmen en niks meer en niks minder. Als je dan 2 doet, dan is het dan ongeldig. Dus dat is alleen maar 1 partij mag je dan stemmen en alleen ook nog met een rode potlood. En daar geldt altijd allemaal hetzelfde bij, geen verhalen, gewoon in het precies, rondje. Helemaal precies. Precies zoals de hele verkiezing. Dus er zijn ook dus precies dezelfde ongeldige en geldige stemmen. Dus in de gemeenschap is er nog steeds de bewoording firmamento de lista, tekenen, handtekening plaatsen. Dat is helemaal fout. Dat mag niet, dat kan niet, dat maakt het ongeldig. Dus alsjeblieft niet doen. Zet geen handtekening, want dan kan iemand dan eigenlijk, dus het probleem is, niemand mag weten wie heeft gestemd. Daar gaat het om. Dus stemmen is geheim. En dus dan moet je ook geen handtekening gaan plaatsen en dus dat ik kan herkennen van oh, dat is Oscar die dan een handtekening heeft geplaatst. Absoluut niet. Dus daarom is het gewoon belangrijk om te weten, dus gewoon bij de naam van de partij een rondje rood te maken, klaar is Kees en dan heb je dan een goede stem. En 848 stemmen, ondersteuningsstemmen zijn nodig. Dat is 1% van het totaal geldig uitgebrachte stemmen van de laatste verkiezingen. Klopt, ja. Dus de laatste verkiezing hadden we van geldige stemmen 84.846 stemmen. En dus 1% daarvan, dat moet dan gekregen worden tijdens de ondersteuningsdagen. Dat is niet weinig, hè? Het is best toch wel een indrukwekkend aantal wat je moet halen. Ja, precies. Maar het gaat altijd, dus het heeft dan met de geldige stemmen van de vorige verkiezing te maken. Dus dat blijkt dus dat de vorige verkiezing heel veel mensen zijn gaan stemmen en dus ook heel veel geldige stemmen. En ja, voor de volgende verkiezing is het dan wel, want dat is dan de 1% die je dan moet hebben. En ja, het is 848, maar daar gaan de partijen voor. En dus daar hebben ze dan eigenlijk ruimte gehad om dan hun kiezers dan te zeggen van waar ze moeten voor stemmen en dat soort dingen. Dus daar we gaan het zien. En wanneer wordt bekend wat de uitslag van... Zondagavond. Zondagavond meteen al? Ja, zondagavond meteen. Dus zeg maar, dat proces is precies hetzelfde als de verkiezing. Dus zondagavond worden alle stembussen geopend en dan wordt dan geteld bij het stembureau. En dan, dan weten we meteen van hoe en wat. En dus dan hebben we dan ook, dan gaat het proces dan door. Want daarna
gaan we dan over naar alle geldige lijsten. En deze lijsten gaan door naar de verkiezing. En dan weten we hoeveel partijen er meedoen aan de verkiezing. En dan gaan we weer naar de volgende stap. En dan volgende stap. En de volgende stap. Gaat het goed tot nu toe? Het gaat goed. Het is heel veel werk. Maar het gaat lekker en het gaat goed. En dus dit weekend hebben we gewoon we hebben feest van onze democratie. Dat is het vooral. Dus 1 en 2 februari. Als je dan een van de partijen wil steunen, dan mag dat. En dus tussen 8 uur 's ochtends en 8 uur 's avonds. Dus dan moet je dan aanwezig zijn bij een stembureau. Dankjewel en succes. Alsjeblieft.